Goedemorgen. Het is heel vroeg, stervenskoud. We zijn onderweg naar het congrescentrum. Het is weer voor een jas, zou ik maar zeggen. We zijn onderweg naar het congrescentrum. Han zou een speech geven voor het volle congres. We zijn benieuwd hoe dat wordt. Han, ik denk niet dat we de hele speech kunnen uitzenden. Wat is het belangrijkste dat ik zo ga vertellen? Nou, dat we met de ITUC echt op de goede weg zijn. Het is nog een tamelijk jonge organisatie. Maar we hebben al veel bereikt en we moeten vooral op dat ingeslagen pad verder gaan. Dat is wel belangrijk. Vandaag zijn ook de verkiezingen van de nieuwe secretaris-generaal. Dus het wordt een spannende dag. Heel goed. Nu wordt het te koud. Goedemorgen. Vanuit Kopenhagen, een nieuw journaal over het ITUC-congres. Linda, veel te doen vandaag? Absoluut. Wij zoomen vandaag in op onze voorzitter, Han Busker, en ook op andere interessante Hannen die hier rondlopen. Zo is er bijvoorbeeld een vakbondsleider uit Zuid-Korea, Han, die lange tijd in de gevangenis zat vanwege zijn vakbondswerk. Veel mensen in Nederland weten dat, want FNV-ledenparlementariërs hebben ook actie gevoerd om hem vrij te krijgen en om solidariteit te betuigen. En onze Han gaat vandaag in gesprek met Han uit Korea. Mooi. Er zijn veel verzoeken binnengekomen over een special, dus we maken vandaag de Han special. Is er een hashtag? ITUC18. Of Han. Voor de organisatie van dit important congress en voor de coöperatie over de past years. Ik wil start. Han, er zijn vandaag veel speeches in het congres. Ja. Wat valt je op daarin? Nou, we hebben het op dit moment op deze dag ook over de verkiezingen. Het mag wat mij betreft wel wat meer over de inhoud gaan. Want het ITUC is een club die geweldig op de kaart is gezet in de afgelopen periode dat ze bestaat. Is nog niet zo heel lang. Maar we moeten de successen ook wat meer vieren met elkaar. We staan echt op de kaart. We doen mee bij de Wereldbank, bij de IMF, in Davos. Op alle plekken in de wereld zijn we aanwezig. Bij het Parijse Klimaatakkoord zijn we aanwezig geweest. Dus we mogen dat ook wel wat meer vieren met elkaar. En die meneer die door de camera liep, maakt het alleen maar interessanter. Han, very welcome. It's great to have you here. Han, we staan hier met Han, de Zuid-Koreaanse vakbondsleider. Ja. Hoe ken je hem? Nou, we hebben hem nu voor het eerst ontmoet. Daar zijn we ook hartstikke blij en trots op. We hebben anderhalf jaar geleden de vakbondsprijs, de internationale vakbondsprijs, aan Han overhandigd. Hij heeft 2,5 jaar in de gevangenis gezeten in Zuid-Korea, omdat hij aan het vechten is voor de rechten van de werknemers in Zuid-Korea. Een enorm bevlogen en betrokken vakbondsman heb ik hier mogen ontmoeten. Wij hebben een campagne Free Han gevoerd in Nederland en over de hele wereld. En we zijn buitengewoon blij dat hij vrij is en vandaag ook bij ons is. Ik ben er nog niet uit. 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 Ik So it's amazing, really amazing, and I'm very happy to be here with you. And I'm actually released earlier than my time because of the warm solidarity from all around the world. And I'm happy to be here, and I'm happy to meet all our comrades who deliver strong solidarity to me in person. Very good. So what do you think about the Congress in general? 총회를 보신 소감은 어떠십니까? 굉장히 긴장감이 넘치고 변화를 위한 전 지구촌의 노동의 위기에 대한 돌파구를 찾기 위한 열정들이 보이고 있어서 저 역시 뜨거워지고 있다.
Actually, it was very enthusiastic, and everybody talked about the crisis the working class around the world are facing, and everyone is trying to find a solution to work together and struggle together. And I find some kind of tension within the discussion, but I believe that this is a good sign for strengthen our global trade union movement. Yeah.